van mij hadden ze meer het horloge van mijn mama nam. Nou, dat zijn dingen, daar moeten ze me hun fikken afblijven. De dieven slapen namen taal aan de boetenkant van het dorp. Boukje de Jong en haar man schrokken haar wild doet ze na een paar dagen vakantie weer thuiskwamen. Wat is dit hier? En je ziet de rommel. En je kunt je net voorstellen, ik ga er nooit zo'n rotzooi jongen. Alles wat we hier weer uit de bult, van boven naar onder en we konden er net eens meer terugkomen. Ze zijn net de enigsten. De politie waarschuwt het al op Facebook voor de inbrekkers. En ik in het dorp rijdt ze er net over uitpraat. Eerst weer de bedrijven waar ze zich op focussen. De bakker, de garage. En nu is het meer boeten uit particulieren eigenlijk. Ja. En verneemt het bot? Leert het in het dorp? Het leert in die zin dat wij elke week haast een naaien hebben. Hoe praten we natuurlijk? Er komt mensen zien die zeggen, nou daar en daar zien brutsen. Daar schrikt van. En ik verneem dus dat mensen daar nou hoe praten en een appgroep staat binnen. De sociale controle is behoorlijk onscherpe. Verschillende buurten hebben groepsapps op het telefoon om elkaar zo op de hichte te houden. Het is geen buurtkrant, zeggen we dan. Dus het is puur, als er wat is, dan kun je elkaar contacten. En dat is wel handig. Ja. Voor een beetje een veilig gevoel. Ja, voor een veilig gevoel. En vooral deze tijd, dan ben een protte mensen op vakantie. Nou, en dan haast het af van elkaar in de gaten. Ek de Jong is extra alert. De dieven komen net samen voorbij. Ik word nou naks van elk autogeluid wekker en dan schokt door het raam. En dan denk ik, net naar boerman gaan, net naar buurvrouw gaan, want dan ben ik erbij. Ja. Dus ik hoor ze in de gaten. De politie onderzoekt de inbrekkerij, maar wil je er net op een zaak ingaan.